De wereld is veranderd door die vliegers vlug en kloek. Ja, waarom zijn de buren nou geworden? Van afstand is geen sprake meer, de oost is om de hoek. Sinds onze jongens mooi naar Indië snorden. En weet je wat gebeuren kan, één dag eens zonder fruit. Dan haal je een brood bananen, dat haalt zo een daal eruit. Spanje vliegen over de oceaan, van Batavia naar de Kalfjeslaan. Volgend jaar zit bruin en blankie te vrijen op een bankie. En alles heeft de vliegmachine gedaan, oh zo. Gaat steeds vooruit, ieder groot en klein, wil ze voor de gein. Wat hij in die mooie stad, een stuk op 20 eigen pandjes had. En de havenwerkers waren in hun stad, wanneer het maatwater in oude klare was. Oh Rotterdam, enige stad, je nog in komt daar. Oh Rotterdam, wat een gebeurt, jaren kan nooit vergaan. Rotterdam met je vlag en je hoofdstraat en je wien, je hebt van heel de aard toch alle toons in jou vreemd. Oh